ball so hard, motherfuckers wanna find me. Ga je niet harder rijden? Ah, ik was voor je vergeten te vloggen. Ja. Dus we gaan zo de spulletjes. En geen konijntjes aaien. Toch? Die konijnen inderdaad, bij de Eiffeltoren. Niet Niet foto's van maken en zo. Ja, het punt is toch gekomen dat we... Past the point of no return. Nou, ik kan nu nog uitstappen en gewoon met mijn moeder toch instappen. Nee, ik wil niet. Rens door die auto op zo. Wat is deze bril ook? Hey Vans. Heb jij een McDonald's bril? Nee, ik heb de McDonald's bril. Nee, even voor de context. We gaan dus een serie opnemen in Parijs voor de podcast. Dat is omhoog, dat is omhoog. Maar dat Bro, weten. waarom de fuck was jouw eerste instinct de deurgrendel? Nee, doe dat raam maar denk. Hey! Nou, we zijn nog in Luik. Ik moet zeggen, ik vind het een mooi station. Het heeft echt iets architectureels. En dan, dat zijn blauwe paaltjes. Maar ik wil gewoon het feit dat stations gewoon altijd zo cool zijn. Dat vind ik echt cool. En het weer is goed. Kijk, helemaal mooi weer. He's leaving. Gaan we doen. Weet toevallig niet de creditcard vergeten. Moest ik die meenemen? Maar die zou jij toch meenemen? Maar... Ja, maar... Brengt. Ah, terug naar Afbrengen. Nederland. Costa koffie. Oké, nice. Jongens, ik moet hier op de tassen passen. Ik denk dat we de tassen naam gaan geven. Harry, Frits, Karel, Johan en Pascal. Ja, dat is wat makkelijker. Oké, de jongens zijn wat eten aan het halen. Ik zou eigenlijk niet weten wat hebben jullie besteld eigenlijk? Voor jou en panini? Ja. En een chai latte. Hebben we ook wat drinken erbij? Chai latte. Wat zegt die Thomas? Moet ik doen? Een chai latte. Gaan we drinken? Ja, een chai latte. En jij? Een chai latte. Chai latte. Ook chai, allemaal chai latte. Ik heb nog nooit chai latte gehad, dus met chai latte ontgoeding. Oh, nice. Uit. Wat heb jij? Die blessure kip. En hoe is hij? We gaan echt dik worden deze week. Toch bij elkaar zijn nog best wel wat spullen hoor. Jeetje. De eerste analoge foto's worden gemaakt. Wij gaan er niet voor staan. Deze kan je niet hershooten, om zo maar te zeggen. Yes. Wie? Gooi eens de andere hand. Nee, ik kan niet met de andere hand. Kijk naar de elleboog. Kijk naar de elleboog. Mijn handen, nee, ik ga het niet meer doen. Mijn handen zijn echt goed. Nee, oké, nog eentje. Ah, dit doet zoveel pijn. Dat was goed. Ik wil helpen. Als je je mond houdt, dan klinkt Nee, het. nee. Ik ga echt stoppen nou. Ik doe mijn handschoenen aan. Hij ziet ook. We zitten hoor. Nice. Eerste klas, premier klas. Insane. Stoelen. Als je daarheen loopt, Kan je gewoon verzetten van als wat? je daarheen loopt, heb je ook het Eurostar Café. Maar er zit ook een heel café blijkbaar. Dan krijg je drinken. Dat is echt top. We zijn aan het benoemen. De No Mercy variant. Dus deze is eigenlijk onmogelijk. Kan je was? Buiten gaan waar je mag zijn. We hebben wat voet. De choppings. Het is chicken. Het ziet er heel lekker uit. Het ziet er echt heel erg En volgens mij een soort dessertje nog helemaal zo.
Dit is die kust op die stekken is echt koud hoor. Hoorde wat de deerlijf van mij. Nice. Zo, dat ziet er heel lekker uit. Ik had dus ook gehoord dat dit ook wordt samengesteld door chefs die dit dan helemaal zo uit gaan zoeken. Gewoon echt sterrenrestaurants. Nou, daar staan we dan. Wat was het dan? Gare du Nord. Zijn we aangekomen? Was Pepijn? Was Pepijn? Huh? Oh, daar. Nou, waar zijn we? Gare du Nord. We zijn in Parijs. Ik had het eigenlijk wat enthousiaster verwacht, maar oké. Ja, We moeten hier naar beneden trouwens. even laatste check. Oh. Nee, we gaan gewoon lekker traplopen. Ja? Oh, hier is ook de metro. Metro! Het gaat nog best wel smooth allemaal. Nou, kom maar. Dan gaan wij. Republiek moeten wij eruit. Yay. Nou, hier is de straat waar ons huis moet zijn ongeveer. Nou, we zijn binnen, maar jeetje. Second door used. We zijn er nog niet. Jij zou de deur achter je doen. Zo. Oh. Ja. Ik ruik chemicaliën, jongen. Wat is hier gebeurd? Ja, hij heeft er letterlijk knie. Nou, hier kom je dan zo binnen. We hebben het trappetje omlaag. Het is niet gemaakt voor heel andere mensen zoals ik. Maar we komen er wel doorheen. Komt goed. De trap. Leuk vloertje. Ja. Voor je jassen. Handdoekjes. Meterkast. Het plek voor de jassen, man. Daar hebben wij ervan gemaakt. Maar ook bijvoorbeeld, de tafel stond eerst hier. Maar ja, daar zit stroom. Ja, dit is een beetje de edit triangle. Hier wordt alles geproduceerd en gedaan. Wat doe jij maar gisteren? Oké. Ja, top. Bankje van Ozaya. De gearhoek. Alle gear. Ja, een tafeltje. Keuken. Koelkast. Wasmachine. Nou, alles erop en eraan. Ja. Bedje. Nice tv hebben we nog niet aan de praat gekregen. Komt wel goed. Ja. Wc/badkamer. Is niet heel bijzonder en groot. Maar ja, dat was hem een beetje. En dus de charging hoek. Charging plek. Hier kunnen we zo alles opladen. Nice. Hoe vinden jullie het? Ik vind het wel leuk. Ik vind het best een prima appartementje. Ja toch? Ik ook. Oh nee, ik vind het niet. Dit ziet er wel goed uit eigenlijk. Nee, dat valt denk ik best mee. Side. Bacon en cheddar. Ketchup. Mayo. Sprite. Glaçons. Het is ijs. Ijs is het. Oh, met ijs erin. Enter your order. No, this time. Go back. Ja, go your game back. Veel wraps. Rap. Even een beetje kijken waar we zo naartoe willen. Nou, aan het wachten op het eten. Ik eet trouwens Popeyes. Zei hij dit niet net al ook in het begin? Zei je niet het heet Popeyes? Nee, we gaan meteen even Paris at Night ontdekken. Cool. Ik zie je niet trouwens. Oké. Ik zie nog niks. Ah! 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 Dat is een toren. Wauw. We zijn er, jongens. We staan er. Dit is allemaal AI. Ik vind ook echt gewoon echt helemaal niemand is hier en daar is de Eiffeltoren. Dag 52. Alleen in de apocalypse. Ik ben in fucking Parijs. Er is niemand hier. What the fuck? Blijf ziek inderdaad. Echt nice. Ok, yo pensaba que no importa si se sienten en África,
Wat? Dag 1 zit er gewoon alweer op. Even die beugel uit. Wacht. Dat gaat niet op de vloer. Dag 1 zit er alweer op. Super. Leerzaam was het. Mooie dag. Veel Ja, herinneringen. doei. Fijne nacht.